Welkom bij Smalpraat, een programma voor, door en met heel gewone mensen. Alhoewel, soms komen we bij iemand bijzonder thuis. Deze keer gaan we naar Marjolein Heiltjes in Herkenbosch. Gaan jullie mee? Marjolein, fijn dat we bij jou langs mogen komen. Zeker. Ja, wil je vertellen wie je bent en waarom wij eigenlijk hier naartoe zijn gekomen? Nou, mijn naam is Marjolein Heiltjes. Ik ben 36 jaar. We zijn hier in Herkenbosch, in mijn tuin. Ik ben zangeres van beroep. En daarnaast ook presentatrice. Heb ook zangles gegeven. Van oorsprong de musicalopleiding gedaan. En daarin nu fulltime werkzaam. Ja, musicalopleiding. Waar heb je die gedaan? In Tilburg. Ja. Oké. En ja, sinds wanneer is het ineens zo snel gegaan? Nou, het was eigenlijk vlak voor corona in 2019. Toen werden de optredens eigenlijk steeds meer en begon het echt wel goed te lopen. Nou ja, goed, we weten allemaal wat er maart 2020 gebeurde. Dus toen was het even 2 jaar helemaal niks. En eigenlijk vanaf het moment dat de wereld weer open ging, stond mijn agenda bomvol. En hoefde ik me niet meer te vervelen. Nee, hoogtepunt is eigenlijk je optreden in de Rodahal. Hoe kwam je daar terecht? Nou, mijn management die vroeg mij op een gegeven moment of ik er interesse in had om een eigen show te doen. Nou ja, goed, die vraag hoefden ze natuurlijk niet 2 keer te stellen. Dus we zijn toen gaan kijken van, nou, wat is een goede locatie. En ik kom oorspronkelijk uit Kerkrade. Voor de liefde ben ik naar Herkenbosch verhuisd, maar oorspronkelijk ben ik een Kerkraads meisje. En toen zij met het voorstel kwamen om het in de Rodahal te doen, toen was dat voor mij natuurlijk, was ik meteen enthousiast. En toen zijn we gaan plannen. Toen is er een band bijgekomen, er zijn danseressen bijgekomen. Alle promo-dingen zijn gestart, de repetities. En 22 april was het zover, toen was de première. Ja, ik lees natuurlijk jouw Facebookpagina en ik heb daar ook gelezen hoe je het ervaren hebt. Zou je dat ook aan onze kijkers willen vertellen? Zeker. Het was onvergetelijk. Het was een te gekke avond. De energie van het publiek was echt enorm. Daar kreeg je gewoon bijna letterlijk vleugels van. De mensen waren super enthousiast. Wat we heel veel terugkregen was dat mensen ook zeiden van het was zo professioneel. En het was echt een toffe avond. En ook voor ons gevoel, wij werkten daar al maanden naartoe. Maar alles klopte. Het licht klopte, het geluid klopte, de special effects klopten. En alles viel op die avond eigenlijk als een puzzel in elkaar. Ja, en dan is zo'n optreden afgelopen. Hoe voel je je daarna? Nou, ik was daarna vol adrenaline. En ik was de week ervoor ziek. Dus eigenlijk die avond was ook deels automatische piloot. Omdat ik zoiets had, ik moet overleven. En we moeten nu knallen met z'n allen. En daarna had ik zoveel energie. Dat ik heb zelfs nog even meegeholpen met het opvegen in de zaal. Omdat ik had zoiets, ik moet nog iets doen. En daarna heb ik ook wel even een week nodig gehad om even lekker bij te slapen. Ja, dat kan ik me heel goed voorstellen. Wat voor soort muziek zing je? Eigenlijk van alles. Ik zeg altijd, alle muziek behalve klassiek, opera en heavy metal en rock. Ja. Dus eigenlijk alles wat ertussen zit. Van ballades tot uptempo. Van Tina Turner tot, noem maar iemand, Anouk. Ja, omdat er toch regelmatig komt Helene Fischer. Ja. Is dat jouw voorkeur of niet? Ja en nee. Het is niet zozeer dat ik zeg van ik wil alleen maar Helene Fischer zingen. Maar met de jaren is wel echt mijn liefde voor haar muziek. En het soort muziek wat zij maakt is wel echt gegroeid. En ja goed, mijn show, daar stond natuurlijk Helene Fischer centraal. En ik vind het wel te gek om dat te doen. Ja, er zit zoveel energie in die muziek. Dat is gewoon heerlijk om dat met een publiek samen te doen. Ja, je zei het was in Kerkrade, ook omdat je daar vandaan komt. Jouw familie, is die ook zo muzikaal? Ja, ik heb wel een muzikale familie. Eigenlijk op allerlei vlakken. Sommigen inderdaad ook met zingen, anderen met instrumenten. Mijn opa was bijvoorbeeld ook koordirigent, die speelde orgel. Dus ik denk dat het wel in de genen zit. Ja. Ja, je hebt zelf een dochtertje en die hebben we net gezien. En ook zij krijgt het met de paplepel ingegoten. Vind je dat leuk? Ja. Kijk, als ze niet muzikaal was geweest, dan was het heel jammer voor mij. Maar dan, als ze maar gelukkig is en gezond, en dat is het allerbelangrijkste. Maar ik merk wel dat ze wel het zingen heel leuk vindt, dansen heel leuk vindt. Muziek vindt ze te gek. Vorig jaar hebben ze er op het Oktoberfeest in Sittard
heeft Bart Storke haar bij mijn laatste nummer het podium opgehaald. Zij stond met mijn ouders in de zaal, of eigenlijk aan de zijkant. En dat was ook voor het eerst dat zij ook echt mee kon naar een optreden van mij. Omdat dat normaal altijd 's avonds en in het weekend en heel laat is. Dan ligt zij al lang in bed. Maar toen was het 's middags en toen was ze erbij. En ze had ook echt een hele schattige dirndl aan. En Bart Storke die dacht van nou, die ga ik het podium ophalen. En ze liep in eerste instantie een beetje timide. En nou, ik denk na een seconde of 20 stal ze alle harten van de 3.000-4.000 man in de tent. En was het eigenlijk een beetje haar show geworden. Ja, dat was gewoon heel bijzonder. Ja. Ik hoorde het woordje dirndl. Dan moet ik even terugdenken aan een tv-optreden van jou. Daar liep je ook in een lederhoze eigenlijk. Hè? Ja. Wil je daar wat over vertellen? Ja, dat was in 2021 bij I Can See Your Voice. Tweede seizoen. En daar heb ik toen aan meegedaan. En daar, iedereen heeft daar een bepaald type. En ik was de Schlagerschwester. En zong onder andere Atemloos van Helene Fischer. En het idee van het hele programma, het concept is dat er een jury is van 4 personen. En dat waren onder andere Danny de Munk, Fred van Leer, Edcilia Rombly en Marieke Elzinga. En zij moesten gaan raden, samen met Birgit Lewis, dat was de gastartiest, wie er wel en niet kon zingen. En dan puur op basis van hoe je uitziet, hoe je een nummer playbackt, hoe je beweegt, moeten zij dus bepalen of iemand wel of niet kan zingen. En uiteindelijk dachten zij dat ik een danseres was in plaats van een zangeres. En toen heb ik als reveal song heb ik een nummer uit The Greatest Showman mogen zingen. Ja, en dat was gewoon te gek. De reacties waren zo positief en ja, ze hadden het gewoon echt niet verwacht. Nee. En als je dan mensen uit die wereld, of ja, dat is ook wel mijn wereld, maar die toch wel iets hoger staan op de ladder en die al zoveel ervaring hebben. En als die dan zo positief zijn, ja, dat geeft wel vleugels. Ja. Heeft dat ook een soort boost aan je zangcarrière gegeven? Of komt daar weinig van terug? Nou, de week na de uitzending was het flink druk bij mijn boekingskantoor. Dus ik kreeg heel veel telefoontjes voor boekingen. Alleen de pech was dat een paar maanden later weer de nieuwe lockdown kwam. Dus ook heel veel zijn ook alweer geannuleerd. Maar vervolgens wel of weer verschoven of opnieuw geboekt voor iets anders. Dus ik merkte wel dat zeker wel bijdroeg aan de groei van de optredens. Ja. Nu heb je een hele volle agenda, vertelde je. Daarnaast speel je nog een van de hoofdrollen in het Kuipers Muziektheater. Welke rol speel je? Ik speel de rol van Nanny. Antoinette Alberding Tijm heet ze eigenlijk. En dat is de tweede vrouw van Pierre Kuipers. En is dat leuk om te doen? Heb je daar ook tijd voor? Ja, we hadden natuurlijk in eerste instantie de première eerder dan nu. Maar ja, onder andere door corona hebben we ook de voorstelling moeten uitstellen. Dus het is wel even passen en meten geweest met mijn agenda en met alle andere optredens die doorgeschoven waren en wat allemaal stond. Maar uiteindelijk is dat gelukt en het is ontzettend leuk om te doen. Het is ook iets heel anders. Nanny is een hele vrome, preutse vrouw. En dat is natuurlijk heel anders dan dat ik in mijn glitterjurkje op het podium sta met 6 danseressen omheen. Maar het is ontzettend leuk om me daar ook in te verdiepen. En zeker ook omdat het een hele fijne cast is. We hebben echt allemaal amateurs en professionals door elkaar heen. Dat is gewoon heel mooi. Ja. Is dat fijn werken als het niet allemaal professioneel is? Is dat dan moeilijker of is dat eigenlijk gewoon juist heel leuk? Ik kan niet zeggen dat het moeilijker is. Het is anders. Maar eigenlijk is het ook wel weer een stuk uitdagender. Omdat amateurs ook op een andere manier het spel benaderen. Op een andere manier daarover nadenken dan mensen die bijvoorbeeld professioneel dag in dag uit doen. Maar het is ook wel weer heel leerzaam. Want sommige dingen worden voor ons een bepaald automatisme. En dan denk je, oh ja, dit is zo en dit is zo. En zij kijken daar wel heel anders tegenaan. Dus eigenlijk leren wij, althans ik spreek nu ook voor de andere professionals, daar ook echt iets van. Ja, wanneer gaat het Kuipers Muziektheater spelen? 13 september is de première. En dan is het 5-6 dagen lang in de Oranjerie is het één groot feest. Ja, zijn er al veel kaarten verkocht? Of, De première is, wat ik begrepen heb, zo goed als uitverkocht. En de rest gaat ook ontzettend hard. Dus als mensen nog willen komen kijken, dan moeten ze zeker niet te lang wachten. Ja, nou ja, ik vind ook als je in Roermond woont, hoor je eigenlijk naar zo'n voorstelling over Kuipers te gaan, zeker, toch? Ja. Gaan we weer even terug naar je carrière. Want ja, we hebben het muziektheater, we hebben de Rodahal gehad. Hoe gaat het nu met je? Hoeveel optredens heb je per week? En is dat voor jou allemaal in te plannen met een gezin? Ja, dat is een hele terechte vraag. Dat is lastig.
Het is heel erg zoeken naar de balans. We hebben toevallig net 2 weken samen vakantie gehad. Dus we zijn even heerlijk weg geweest. En dat doet wel echt heel goed. Ik heb het geluk dat mijn man in principe 9 tot 5 werkt door de week. En ik werk veel avonden en weekenden. Dus op zich de zorg voor onze dochter Noah, die wisselen we heel mooi af. We hebben hele lieve opa's en oma's, lieve vrienden die ook af en toe bijspringen. Dus dat gaat eigenlijk op zich prima. En ja, het is gewoon echt tijd voor elkaar maken. En ja, je best blijven doen voor elkaar. Ik denk dat dat wel echt het succes is. En ook af en toe zeggen, oké, en nu moeten we ook weer even... we hebben het nu veel te druk. We moeten nu zorgen dat er ook weer momenten zijn dat we samen zijn. En dat het even daarom draait in plaats van om het optreden en om de carrière. Wie is degene die aangeeft dat het te druk wordt? Ben jij dat of is dat jouw man? Dat is een hele goeie. Ik denk dat dat wisselt. Maar ik denk dat ik het eerder aangeef dan mijn man. Mijn man is wat dat betreft, en dan mag ik echt in mijn handjes klappen. Goed, wij zijn natuurlijk bijna 19 jaar samen. Dus op zich, hij is daar ook helemaal in meegegroeid. En hij zegt ook van, ja, weet je, ik weet dat dit jouw droom is en dat dit jouw passie is. Maar goed, op een gegeven moment zegt hij ook, ja, ik vind het ook wel leuk om eens een keer een weekend gewoon ook iets voor mezelf te doen en iets leuks te hebben. En maar het komt eigenlijk bijna nooit voor dat hij degene is die zegt, zo, nou heb je te druk, doe eens wat rustig aan. Hij heeft natuurlijk ook in die 2 jaar corona gezien dat ik daar ook heel ongelukkig van werd. Dat ik niet dat kon doen wat mijn passie was en waar ik zoveel jaar zo hard voor gewerkt heb. Dus het is geven en nemen en het is elkaar de dingen gunnen. En zo was hij afgelopen weekend lekker weg. Marjolein, je vertelde net dat je het LVK hebt gepresenteerd. Doe je nog meer presentatieklussen? Ja, ik presenteer ook wel eens concerten van harmonieën of fanfares. Er komen nog wat dingen aan, maar daar mag ik nog niks over vertellen. Maar ja, het LVK was in ieder geval tot nu toe wel het grootste wat ik gepresenteerd heb. Dat was ontzettend chic om te doen. Ja. Hoe moeilijk is dat om zo'n programma te presenteren? Gaat dat allemaal vlekkeloos of gaat er ook wel eens iets gigantisch mis? Er gaan zeker dingen gigantisch mis. Zeker in een live opname. Ja, dan is het echt op dat moment improviseren en smile en wave en net doen alsof het er allemaal bij hoort. Maar bijvoorbeeld bij het LVK, je neemt alle cameraposities van tevoren door en je hebt altijd vaste mensen bij je staan die aangeven. Want LVK was echt rennen van de ene positie continu naar de andere en dat dan op zo'n hoge hakken. Maar op een gegeven moment stond ik ergens en bleek dus de cameraman niet links, maar rechts te staan. En dan moet je op dat moment improviseren en meteen schakelen naar het juiste beeld en dat soort dingen. Ik heb ook 1 keer gehad dat ik in mijn oortje van de regie, want je krijgt continu aanwijzingen en dingen wat gaan gebeuren, ik een aanwijzing kreeg die eigenlijk niet voor mij bedoeld was. Dus ik begon datgene aan te kondigen en hoor vervolgens in mijn oortje, nee, dit is niet voor jou. Ja, dat soort dingen gebeuren en daarom is het ook live. Het fijne is wel, ik heb ook voor TV Limburg gepresenteerd. Dat was semi-live. Maar op het moment dat het live is, heb je wel iets meer nog een bepaalde druk en een bepaalde spanning. Waardoor je toch beter presteert dan als het niet live is. Omdat je weet dat je dan ook ieder moment, bijvoorbeeld, dat was bij TV Limburg niet, maar je zou ieder moment kunnen zeggen van, ik heb me versproken, we beginnen opnieuw. Ja, met live televisie kan dat niet. Nee. Dus dan is het echt fake it till you make it. En gewoon doorgaan en dan maar hopen dat de mensen niet in de gaten hebben dat je iets heel geks gezegd hebt of verkeerd staat. Ja, meestal horen ze het allemaal niet, hè, wat je verkeerd zegt. Nee. We gaan eens even terug naar toen Marjolein nog maar een heel klein meisje was. Heb je altijd zangeres willen worden? Of, Ja, er is een periode geweest, maar toen was ik echt 4, 5, 6 jaar, denk ik. Dat ik dolfijnentrainster wilde worden. Ik denk zoals de meeste meisjes misschien wel. Maar ik ben altijd heel panisch geweest in water. Dus ik kwam er heel snel achter dat die combinatie niet helemaal ging lukken. En ik denk eigenlijk vanaf... Ja, ik ben toen ik volgens mij in groep 4 of groep 5 zat, ben ik op toneelles gegaan. En vanaf dat moment had ik zoiets van, ik wil dat podium op. Toen ben ik op een gegeven moment met zangles begonnen. Toen heb ik, toen ik 17 was, toelating gedaan voor muziektheater in Tilburg. Aan het conservatorium. En toen zeiden ze ook van, je bent eigenlijk nog veel te jong. Je hebt eigenlijk nog niet... Je hebt geen zelfvertrouwen. Ga daar eerst aan werken.
En kom dan terug, want het zit er zeker in, maar kom terug als je er ook zelf van overtuigd bent. Dat was eigenlijk hun boodschap. En toen dacht ik, ja, wat ga ik dan doen? Nou, toen ben ik facility management gaan studeren, omdat ik vooral dingen organiseren heel erg leuk vond. En toen zat ik in het 3e jaar en toen ging ik in Wenen naar de musical Rebecca. En toen dacht ik, ja, ik wil op dat podium staan. Ik wil niet achter een bureau zitten. Ik moet daar iets mee doen. Dus toen ben ik aan het einde van mijn 3e jaar ben ik auditie gaan doen om in deeltijd de musicalopleiding te volgen. Zodat ik wel mijn HBO Facility Management diploma kon halen. En daar ben ik toen aangenomen. En toen is het eigenlijk gaan rollen. Hoe vonden je ouders dat je dat ging doen? Heel chic. Die hebben mij ook echt van begin af aan altijd gesteund. Hebben wel altijd gezegd van, als jij dit wil, dan we faciliteren je, we steunen je. Maar je moet wel laten zien dat je het echt wil. Die zijn ook gewoon ontzettend trots. Die stonden in april ook in de Rode Hal. Ik had een nummer aan hun opgedragen. Ik had onder het mom van een fotoshoot met het gezin... had ik ook een foto van ons samen laten maken. En die hadden ze geprojecteerd. Dus eigenlijk een ode aan hun voor alles wat zij altijd voor mij hebben gedaan. En ik denk ook wel dat ik mede dankzij hun ook daar sta waar ik nu sta. En dat was vroeger met mij naar de zangles en de dwarsfluitles en de toneelles brengen. En nu is het oppassen op Noah als ik optredens heb en mijn man niet thuis is. En op andere manieren, als ik daar in de buurt optredens heb, dan zorgen ze altijd dat ik bij hun even kan komen eten, zodat toch enigszins iets voedzaams binnenkrijg. Dus dat soort dingen, volgens mij maakt niks uit hoe oud je bent. Ik denk ik hoop dat als ik straks 55 ben en ik zing nog steeds en zij leven ook nog steeds. Ik denk dat ze dan nog steeds net zo hard voor me zorgen als toen ik klein was. Ah, dat is wel heel geweldig. Ja. Je hebt ook een zusje, die zingt ook. Ja, ik heb een broer en een zusje. Ja, mijn broer die zingt bij de operettevereniging. Die woont in Zaandam. Dus die zit in het noorden. En mijn zusje die heeft ook de musicalopleiding gedaan. En die zingt onder andere bij Phoenix Vocals. Echt wel hoog niveau musical repertoire doen zij ook. En wij hebben 2 jaar geleden, hebben mijn zusje en ik samen een eigen voorstelling gemaakt over zussen. Wat leuk, ja. En dat was bij de AC ook, of niet? Ja, klopt. In de AC, ja. Het heet Want de daar zus. heb je ook zangles gegeven. Ja, dat klopt. Ja. Ja, aan jou. Ja, inderdaad, dat kan ik me nog herinneren. Ja, dat klopt, ja. Maar dat doe je helemaal niet meer. Nee, eigenlijk is het gewoon niet meer te combineren met alle optredens. Dus op een gegeven moment moest ik keuzes gaan maken om door de week iets rustiger aan te doen. Zodat ik het ook de avonden en de weekenden kon volhouden. Ja. Ja, want het is wel een aanslag natuurlijk op je gezondheid. Of valt het mee? Nou, het is... Ja, dan komen we weer bij het stukje balans. Het is wel echt zorgen dat je genoeg rustmomenten ook hebt. En optredens geven heel veel energie. Zeker bijvoorbeeld met de carnaval, dan heb je in 5 dagen tijd 27 optredens. Het geeft ook wel heel veel energie. Maar ja, het is ook wel vaak gebroken nachten. 's Morgens om 7:30 staat er weer eentje aan je bed van mama, ik ben wakker. Dus het is ook wel heel erg zorgen dat je ook je rustmomenten krijgt om het vol te houden. Ja. En dat gaat de ene periode gaat dat heel goed. En de andere periode denk ik, nog eventjes volhouden. Ja. Ja. Ben je hier in Herkenbosch een bekendheid? Of, ik ken natuurlijk inmiddels ook wel veel mensen, omdat ik hier nu natuurlijk al een aantal jaar woon. Ik heb ook hier in Herkenbosch een aantal optredens gedaan. Dus op een gegeven moment, dan loop je door de supermarkt en dan is het, ik heb je afgelopen zondag gezien op de herenzitting. Dus dat is wel heel grappig. Ja, of ik echt een bekendheid ben, je merkt wel dat mensen je herkennen. Dat is wel heel leuk. Ja, je gaat hier in september ook optreden, hè, in de tent. Klopt, ja. 2 keer zelfs. Ja, 's middags en 's avonds. Ja, heel veel zin in. Ja, ieder optreden is leuk, maar nu komen natuurlijk je vrienden, mijn familie. 's middags kan mijn dochtertje ook komen kijken. Dat is gewoon ontzettend leuk, ja. Ja, het lijkt me ook gewoon fantastisch om te doen. Ja, zeker. Ja. Als je nou nog 1 ding mocht kiezen om te bereiken in je leven, wat zou voor jou nou echt het toppunt zijn om te mogen doen? Ja, dat klinkt heel stom. Ik dacht altijd in plannen, in jarenplannen. Dus ik moet dit nog halen, ik moet dit nog bereiken en dit. Nou, ik heb mijn eigen show gehad in de Rode Hal. Daar komt nog een vervolg aan. Dat is al te gek. Ik heb 2 eigen theatershows gemaakt. Ik heb het LVK mogen presenteren.
ja, dat zijn echt wel dingen waar ik heel trots op ben en heel blij ben dat ik dat al bereikt heb. Ik ben in de jaren ook wel een stuk reëler geworden. Ik heb een gezin. Er zijn belangrijkere dingen dan alleen maar in de schijnwerper staan en maar steeds meer willen en steeds groter willen. Maar als ze me ooit bellen om Elphaba te spelen in Wicked, de musical, of om Mrs. Danvers te spelen in Rebecca, de musical, dan laat ik alles vallen en dan ben ik weg. Oké, ik hoop dat hiernaar geluisterd wordt met dit interview. En dat ze je gaan bellen in de toekomst. Misschien als Noah iets groter is, dat het allemaal weer wat makkelijker is. Ja. Voor nu wil ik je in ieder geval bedanken voor dit interview. En ik wens je heel veel succes met je carrière. Dankjewel. Wat een leuke, spontane vrouw, die Marjolein. Wil je nou een keer naar een concert van haar? Bezoek dan haar Facebook of Instagram en zoek even op Marjolein Heiltjes. En dan kun je alles vinden. Voor nu bedankt voor het kijken en graag tot een volgende keer.